Dat is benam goed te zien in de midden van uw provincie. Al zo'n die weten zien Burgum en omkrieten wat wetter is. Dit zijn dan beelden van de middag. Het wetter zakt het vol. Er is toch nog goed te zien hier bij recreatiegebied Klein Zwitserland hoe heeg het wetter nog komt. Het wetter rint deze week al hier vooral naar het midden van uw provincie. Dit is dan Jennevoort. Dat zucht er uit van Boppen. Dan hier bij Grauw is duidelijk te zien dat de pompen die je inzet binnen volop draaien om het oerstallige wetter kwijt te kunnen. Chameleontwarp erhinnen luidt ik voor een grutpad onder wetter. Hier beelden van de Snitse Mar stikken dik binnen ik hier extra verstevigen.